Hey, welkom bij zomervakantietraining nummer 2 van CrossFit Sports. Leuk dat je weer meedoet. Goed, wat ik vandaag voor jullie voorbereid heb, is een warming-up, wat oefeningen en een cooling-down. In totaal ongeveer 40 minuten en we trainen het volledige lichaam. Waar sta ik? Ik sta momenteel hier in een supermooi natuurgebied in Veghel. Maar waar sta jij? Laat me even weten waar je deze training uitvoert. Aan het strand, ergens in Frankrijk of bij jezelf in de achtertuin. Stuur me een foto of een video en laat me even weten wat je van de training vond. Ik denk dat het tijd is om aan de slag te gaan. Goed, dadelijk zie je mij daar de training uitvoeren. Mijn stem zit onder de video voor de tips en aandachtspunten. En dan gaan we lekker starten. Heel veel succes en we gaan er samen een mooie training van maken. Let's go! En goed, het is tijd voor de warming-up. Yes, we gaan klaarstaan. En dan gaan we daar de eerste oefening. Maar wat hebben we eerst nodig? We kunnen wat gewichten gebruiken vandaag tijdens de training. Eventueel een matje. Maar die komen dadelijk later pas weer aan de slag. Die kunnen even terug. De tijd gaat aan en we gaan starten met rennen, dribbelen op de plaats. Dat kun je ook actief doen door je eigen voor te bewegen. Dat zal ik ook laten zien. Kijk, ik ga mooi op en neer dribbelen. Maak daar je eigen keuze in. Je kunt het natuurlijk ook stappen doen. Dus een dribbelpas op de plaats. Dit gaan we nog even volhouden, ongeveer 30 seconden. En dan gaan we dadelijk door naar de volgende oefening. Kijk, zoals ik net al zei, je kunt het ook doen stappend op de plaats, dribbelend op de plaats of actief door iets verder weg te rennen. Oké, goed. Gaan we even naar het bovenlichaam. We gaan beginnen met de rechterarm voorwaarts te draaien. Ik zet mijn voeten op heupbreedte, dus niet te ver uit elkaar. Tenen recht vooruit. Probeer mijn heupen recht vooruit te houden en ik draai even met mijn linkerarm voorwaarts. Goed, zo ga je dat zelf ook afwisselen. Dus nu doe ik links vooruit en dan zo dadelijk gaan we verder naar de volgende combinatie. We gaan twee armen vooruit draaien, dus dat mag je ook gaan doen. Ik doe hem dribbelend, je kunt hem ook gewoon lekker op de plaats. Zorg dat allebei de armen even grote rondes draaien en dat ze lekker warm worden. Kijk, zoals ik net zei, je kunt hem ook op de plaats doen. Goed, we gaan even door naar een volgende oefening. Dit is de nekspier losmaken. We laten de armen lekker hangen en we draaien vanuit de nekspier rondes in de schouders naar voren. En de volgende oefening doen. Je tilt je knie omhoog en draait hem naar buiten. Onthoud deze oefening goed. Dit hebben wij als warming-up oefening, maar dit komt dadelijk ook nog terug. Dus onthoud dit. Knie omhoog, buiten draaien en wissel van kant. Knie omhoog, naar buiten draaien en terug. Goed, houd het nog even vol. Lekker die oefeningen maken. Tijdens de warming-up willen we natuurlijk niet al te moe worden. We willen er wel voor zorgen dat we lekker klaar zijn om dadelijk te kunnen trainen. Zodat de spieren goed op bloed zijn. En dat je lichaam er gewoon klaar voor is om die belasting aan te kunnen. Blijf lekker nog ronddraaien naar buiten. Oké, zojuist hebben we natuurlijk de armen voorwaarts gedraaid. Nu gaan we ze ook even achteruit draaien. Rechts achterwaarts. Zo'n groot mogelijke rondes. En ik ga dadelijk wisselen naar links. Zoals je kunt zien, ik sta op een super mooie locatie in Veghel. En dat heb ik natuurlijk ook al vermeld in de introductie. Laat me even weten waar jij staat te trainen. Ik ben natuurlijk super benieuwd naar jullie trainingslocaties. Ik ben ondertussen doorgegaan naar de linkerarm achteruit draaien. En ik ga nu door met beide armen achteruit draaien. Dat doe ik in een dribbelpas. Je kunt het natuurlijk ook weer gewoon lekker op de plaats doen. Draai zo groot mogelijke rondes, neus in, mond uit. Let op je ademhaling tijdens je warming-up. Enorm belangrijk om warm te worden. Oké, we gaan even een overdreven hoge kniehef doen, stappend. Dus je gaat stappend een kniehef. Je ziet, ik neem expres mijn armen heel fanatiek mee. En nou gaan we hem wat versnellen door in een sprongpas te doen. Je mag gewoon doorgaan ook met het stappen. Kies één van de twee, altijd goed. Gaan we even naar de hakkenbil. Overdreven je hakken naar de bil in een stappas naar je toe trekken. Tik, ja, naar je toe. Zo ver mogelijk. Oké, goed. En die gaan we dadelijk ook versnellen door met een sprongpas te doen. Tik, tik. Die kun je ook gewoon lekker volhouden gewoon door te stappen. Beide oefeningen zijn oké. Oké, kijk, dan gaan we naar de volgende oefening in onze warming-up. Even de benen losschudden en gaan we door. We gaan naar een normale squat. Voeten zijn schouderbreedte, tenen zijn recht vooruit en je duwt je heupen naar achter. Dadelijk zal ik ook een kwartslag gaan draaien, zodat je ziet wat mijn heupen doen naar achter en hoe mijn rug recht blijft. Je kijkt natuurlijk vooruit en mijn armen zijn voor me. Zoals je ziet komen mijn
knieën niet voorbij mijn tenen wanneer ik naar beneden ging. Ik zak lekker diep door. Dit kan makkelijk tijdens een warming-up. Hele prima warming-up oefening. Goed, laatste paar. En dan gaan we door. We gaan de seal jack doen. Ja, het is een variatie van de jumping jack. Die hebben we in de vorige training natuurlijk gedaan. Maar zoals je ziet, ik spring in en uit met mijn voeten naar buiten. En ik beweeg eigenlijk in dezelfde richting mijn arm. Ik laat nou even zien wat de variatie daarop is. Dus gewoon stappen, dus uitstappen, uitstappen. Of met die sprong armen uit, armen in, armen uit, armen in. Benen uit, in. Je maakt gewoon dezelfde combinatie van benen, armen. Maar dan een variatie op de jumping jack. Oké, je ziet ik ben aan het afwisselen. Ik zorg ervoor dat ik mijn hartslag onder controle hou. Neus en mond uit. Ik laat gewoon mooi de variaties zien voor jullie. Dat jullie weten waar je uit kunt kiezen. Of je doet hem met de sprong of je doet hem met het stappen. Dit is ook tevens de laatste oefening in onze warm-up. Daarna willen we klaar zijn, willen we warm zijn. Deze oefening doen we ervoor om ons hartslag op een langere periode op hoog hartslag. Nou, dat was de warm-up. Ik loop uit beeld en we gaan door naar de volgende oefeningen. Na de warming-up en tussen dat we starten met de oefeningen kun je ook natuurlijk even pauze pakken. Maar zoals je ziet, ik ga meteen door. Goed, de eerste oefening is een kettlebell tap. Dit laat ik nu zien op de video. Je tikt met een binnenpas bovenop de kettlebell en je springt naar buiten. We gaan 6 oefeningen doen. 6 verschillende oefeningen. 4 rondes lang en per oefening 30 seconden. Ik ga aangeven wanneer je door mag wisselen continu. We zijn al ver over de helft met die kettlebell tap. En dan gaan we zo meteen door naar de tweede oefening. Ronde 1 gebruik je als lekker verlengde warming-up ronde. Volgende oefening is een squat power-up. Dus je maakt een squat power-up. Squat naar beneden, strek hem naar boven. Squat, versnel hem naar boven. Iets meer power. Boom. Ik land op mijn tenen. In mijn tenen. En in de volgende ronde ga ik je variaties op laten zien. Maar zoals ik aan het uitleggen was, je gaat 30 seconden doen per oefening. En je wisselt meteen door naar de volgende. Dus kijk, dit is je squat power up. En we gaan meteen door naar de volgende. Kijk, en dat is een twist. Je gaat van links naar rechts bewegen. Zo te zien is mijn kettlebell nu in mijn rechterhand. Je kunt deze oefening ook zonder gewicht doen. Je kunt ook ervoor kiezen om iets wat je in je huis hebt of op je vakantiebestemming bij je hebt te gebruiken in je hand. Als het maar iets van gewicht heeft. Mijn andere hand zet ik in mijn zij en dan beweeg ik van links naar rechts vanuit mijn bovenlichaam. Goed, oefening nummer 4. En dat is knie omhoog, naar buiten draaien, kruk. Zoals ik in de warming-up al vertelde, onthoud deze oefening, want deze oefening gaat terugkomen. Ik draai mezelf een kwartslag zodat je kunt zien wat mijn stand biedt. Ik ben een lichtjes doorgezakt zodat ik iets meer actieve stabiliteit ga gebruiken. En niet alleen maar een passieve stabiliteit. Misschien dadelijk daar meer uitleg over. Maar dus knie omhoog naar buiten draaien. Oefening nummer 5. Je gaat liggen en je maakt een pull over. Wat is dat? Je handen houden allebei het gewichtje vast naar achter en omhoog. Goed, en dan ga je zo ver mogelijk naar beneden kijken. Je ziet, ik zoek ook die grens op. Waar ik ongeveer de grond raak. En ontspan je. Dit is een oefening voor de borstspier. Je kunt hem ook doen zonder gewicht natuurlijk. Dat laat ik nu even zien. Maar de voorkeur heeft om natuurlijk wel iets van gewicht in je handen te doen. Dus daar ga ik ook lekker mee verder. De laatste paar seconden. En dan gaan we doorwisselen naar de laatste oefening. En dat is een tricep extension. Dat betekent, vertaald, tricep strekken. Nou, zoals je ziet, mijn elleboog probeer ik op hetzelfde punt te houden. Mijn rug probeer ik recht te houden, mijn onderrug. Wat enorm moeilijk is. Ik zet 1 voet voor, 1 voet achter. En ik leun iets meer op mijn achterste been. Ik laat hem zakken en strekken. Ik zal straks even laten zien. En dan zal ik jullie ook een patent maken waar die spier precies zit. Maar dat kun je vanaf het andere aanzicht beter zien. Dat in de volgende ronde. Ronde 2. Kom maar, kettlebell tap. Zo, onze eerste ronde zit erop. Het verlengde van de warm-up hebben we gehad. Ronde 2, ronde 3 en ronde 4 gaan we lekker knallen. Ik laat even zien wat de variatie is. Je kunt hem gewoon stappen doen. Tik, tik, tik. Daar kun je versnellen of gewoon het springen. Ik ga daar lekker mee verder. Kies je eigen niveau hierin. En wat je denkt aan te kunnen. Om 4 rondes lang 30 seconden per oefening vol te kunnen houden. Oké. We gaan naar de squat power-up. Dus je gaat staan. Voeten,
schouder breed, tenen recht vooruit, heupen naar achter, versnel. Versnel naar boven. Armen neem ik mee, versnel. Kijk, en zo ga ik lekker die 30 seconden afmaken. Het Zayaan zit, laat ik natuurlijk zien. Daar kun je veel beter zien hoe je die squat moet van achter. Juist, heupen naar achter, hakken op de grond, versnel. Juist, hakken op de grond, versnel naar boven. Hou vast, laatste paar. En dan gaan we dadelijk naar oefening nummer 3. Dat is met ons gewicht de side twist. Nou heb ik hem in mijn linkerhand. Ik zet mijn rechterhand op mijn zij en ik beweeg er overheen. Dus ik beweeg vanuit mijn bovenlichaam links. Hup naar rechts. Hup naar rechts. Dit is een oefening voor de schuine buikspieren. Een leuke oefening en een makkelijke oefening omdat dit staand kan. Heel veel oefeningen voor buikspieren doen we liggend. Dit is een mooie variatie om staand eens uit te voeren. De laatste paar seconden van de 30 en dan gaan we door. Balansoefening. Knie omhoog, naar buiten draaien en terug. Knie omhoog, naar buiten draaien en terug. Ik ben natuurlijk gewisseld van stambenen. Zojuist stond ik op mijn linkerbeen, nu sta ik op mijn rechterbeen. Doe rustig omhoog, naar buiten en terug. Ik probeer het vol te houden zonder dat ik mijn voet de grond laat raken. Natuurlijk kun je daar gewoon even een tussenpas maken. Kies daarvoor. Door de pullover. Pak hem met twee handen vast. Achter, terug. In de volgende ronde laat ik een variatie in hoe je het zwaarder kunt maken. Dus wil je het zwaarder maken, let dan de volgende ronde lekker op. Je kunt het ook zwaarder maken door gewoon het gewicht te verhogen van het object wat je in je handen hebt. Laatste paar, terug omhoog. Controle helemaal naar achter. Pull over. Terug. En dan zijn we alweer bij de laatste oefening. De tricep extension. Maar dan onze andere arm. Ja. Nu heb ik links. Zojuist had ik rechts. Ik ben ook gaan verstaan zodat jullie mijn arm wel goed kunnen zien. Mijn elleboog. Je ziet, ik doe nou met mijn rechterhand. Duw ik mijn bovenarm een beetje terug. Duur. Zodat ik zeker weet dat hij op de goede positie blijft. Laat ze paas komen. En dan gaan we doorwisselen. Ronde nummer 3. Kort. Dit mag al wat meer energie gaan kosten. We zijn goed op weg. Kettlebell tap. Tik, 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 tik. Dit is jouw conditieoefening. Hier mag jouw afslag van omhoog gaan. Let erop. Neus in, mond uit. En hou vast. Tik, tik, tik. Lekker ontspannen. Links, rechts, links, rechts. Geniet even van de omgeving waar je staat. Kijk, ik ben natuurlijk op een supermooie locatie. Kun je natuurlijk zelf ook gewoon doen. Hè? Ga gewoon lekker ergens. Ook al ben je gewoon nog in Veghel of hier in je eigen omgeving. Kies gewoon voor om in een lekker stuk natuur te gaan staan. Super om te trainen. Squat power-up ben ik alweer mee begonnen. Door squat. En zoals je ziet, ik maak er nu een sprong bij. Zo maak je het zwaarder. Je kunt gewoon lekker doorgaan en met het versnellen waar we net mee bezig waren. Maar omdat ik het zwaarder wil maken voor mezelf en jullie de optie wil geven om het zwaarder te maken, maak een squat jump. Squat jump. Squat jump. Ja, je zult merken, dit is veel zwaarder. Goed, gaan we weer. De side twist. Komt in de heup. En gewicht in de rechterhand. We zitten in ronde 3. En draai over. Tik, lichte buiging. Of een lichte, ja, lichte buiging eigenlijk hier. Schuine buikspier. Tik, die spannen aan. Tik, die zorgen ervoor dat jij de kracht kunt leveren. En dan gaan we daar weer doorwisselen naar oefening nummer 4. En dat is onze balansoefening. Met de knie naar boven en naar buiten draaien. Oké, let's go. Start. Knie naar boven. Buiten draaien. Terug. Knie naar boven. Buiten draaien. Terug. Houd het vast. Laatste paar. Kijk, we zitten in ronde 3. Je doet het 4 rondes. Dus je hebt 2 rondes per kant. Dit is jouw laatste ronde dat we met rechts omhoog doen. Probeer het zo goed mogelijk uit te voeren. En zo lang mogelijk niet de grond te raken. En dan gaan we dadelijk door naar onze volgende oefening. Dat is de pullover. Zoals ik net al zei, ik laat nu een variatie zien hoe je het zwaarder kunt maken. Ik heb 2 kettlebells van 4 kilo. 1 per kant. En pullover, terug omhoog. Ik ga ze zo meteen een kwartslag draaien. Je ziet, ze landen nu nog op de grond. Maar omdat ik ze nu op een andere manier ga vasthouden, kan ik ze net 5 centimeter dieper laten zakken. Waardoor de betere beweging mogelijk is.
laatste paar seconden van onze pullover en dan gaan we weer staan. Laatste oefening, tricep extension. Dus ja, inderdaad, we moeten onze rechterarm doen. Strek. Laten zakken, strek. Dit kun je ook heel makkelijk doen, al vul je een flesje water. Daarmee kun je deze oefening ook uitvoeren. Flesje water in je hand en strek je hem uit. Kijk, je ziet zo super goed. Ja. Dat de bovenarm stil blijft en dat alleen maar vanuit de elleboog naar de onderarm, dus onderarm alleen maar naar achter gaat. Gaan we de laatste ronde. Goed, kettlebell tap. De laatste keer dat je deze oefening krijgt, dan zorg dat je hier alles eruit afwerkt. Natuurlijk is het wel zo. Het liefste heb ik dat jij in ronde 2, 3 en 4 een constant tempo kunt aanhouden. Ja, dus een tempo waar jij in ronde 2 voor hebt gekozen, zou super knap zijn als je die in ronde 4 nog steeds kunt vasthouden. En daar proberen we op te mikken. Vaak zul je zien dat je ronde 2 en 3 heel sterk bent en ronde 4 heel erg vermoeid bent. We gaan door, volgende oefening, squat, jump of squat, power up. Ik ga hier lekker in door, houd het vast, squat. Kijk, ik geef natuurlijk weer even aan dat ook die andere optie mogelijk is, maar gewoon even snel naar boven. Maar kom maar. Laatste ronde, laatste keer dat je die vandaag krijgt. Jump. Jump. Kom maar. Jump. Zo hoog mogelijk. Armen mee. Strek uit. Hoog mogelijk. Kom maar. Hoog mogelijk. En versneld. Laatste. 3, 2, 1. En wissel door. Goed. Volgende oefening. De side twist. Met de overzijde leunen. Laatste keer, ik heb hem nu dus in mijn linkerhand weer. Ik heb net al twee keer rechts gehad. Dit is de tweede keer voor links. En dan gaan we daar door naar onze balansoefening. Probeer jezelf in die laatste paar seconden van die balansoefening uit te dagen om niet meer die benen de grond te laten raken. Natuurlijk wel je stambeen, maar het knie dat omhoog gaat, die niet meer. 3, 2, 1. En zo door, knie omhoog, uit te draaien. En wanneer je hem naar buiten draait, probeer je hem op een gelijke hoogte te houden. Niet ineens halverwege dat hij naar onder duikt. Oh, even je balans terug zoeken, Chris. Terug omhoog. Vast. Buiten draaien. Terug. Omhoog. Buiten draaien. Terug. Goed, hierna nog twee oefeningen te gaan. Die pullover en die tricep extension. En dan hebben we pauze. Hier omhoog. Oké, en we pakken de volgende. De laatste keer die pullovers. Buigen naar achter, laatste zakken, boven je hoofd en strek. Deze oefening heeft wel echt de voorkeur om liggend te doen. Dus heb je een matje of heb je een stukje gras waar je de oefening in kunt uitvoeren, doe dat dan. Als je een vraag hebt over de oefening, een staande variatie, stuur me even een WhatsApp berichtje. Dan krijg je natuurlijk gewoon een staande variatie hierop. Oké, en dan onze laatste keer, de tricep extension, linkerhand, linker tricep natuurlijk, strek, laat hem mooi zakken tot 90 graden in het elleboog. Zoals je ziet, zit het ook van de pols, dan de elleboog is 90 graden, plus minus, strek, maar laatste paar seconden, pak hem nog even op, strek, terug, en dan heb je pauze, duw uit, en rust, oké, goed, ha. Tijd voor pauze. 3 minuten even rust. Dit gaan we wel volledig uitvoeren, omdat ik deze rust zelf ook nodig heb. Ik pas ook zien, ik loop even uit beeld en pak even mijn drinken. Pak een slokje drinken. Dadelijk kom ik weer bij je. Zodat je even wat rondloopt, benen loskunt. Ga voor mij op te gaan zitten. Blijf lekker een beetje wandelen en staan, maar ga er niet zitten. Goed, we gaan zo meteen weer verder. Zo, de eerste anderhalve minuut pauze zit erop. Zoals je ziet, ik ben lekker even wat aan het rondlopen. Even goed wat drinken, ook niet te veel. Want wanneer je te veel water drinkt, kun je daar last van krijgen in onze tweede set. Maar een slokje water wordt natuurlijk wel lekker. Vooral met zo'n super weer waar ik in aan het trainen ben. Oké, zorg dat je over een minuutje ongeveer klaar zit. Leg je flesje vast weg. En ga weer op je trainingspositie staan. En dan gaan we zo weer verder met de training. Oh, sunshine in a lake.
En we staan weer bijna op het punt om te gaan starten met de tweede set. 6 nieuwe oefeningen. Elke oefening weer 30 seconden, 0 seconden rust. En dat 4 rondes. Hoe dadelijk ga je die eerste ronde weer oppakken? Vanuit de focus van we willen weer wat warm worden en kennis maken met de oefeningen. En de ronde 2, 3 en 4 gaan we gewoon weer lekker voluit. We hebben het matje weer nodig en de gewichten. Zorg dat je die dus bij de hand hebt. En dan gaan we zo meteen starten. Oké, ik zorg dat mijn veters wel goed vast zijn. Want de eerste oefening die we dadelijk krijgen en waar ik mee ga starten is rennen. Dit is, kun je ook doen, dribbelen op de plaats. Maar ik ga proberen zoveel mogelijk meters te maken. Dus ik zal daar ook naar achter gaan rennen. En dat kun je zelf ook doen. Heb je daar de ruimte voor? Doe dat. Je kunt ook wat kleinere rondes gaan maken. Of gaan rennen op de plaats. Goed, we gaan starten. Zorg dat je klaar staat. En dan gaan we in 3, 2, 1. Start. Oké, goed. Ik zal eerst even laten zien het rennen op de plaats. Dat doe je zo. Dat kun je doen. En nou ga ik mijn eigen ding doen. Lekker meters maken naar achter. Zo ver mogelijk. Zo hard mogelijk. 30 seconden lang. Zo dat je rent rennen. En de volgende oefening is bij je matje. Dus zorg dat je over binnen nou en 10 seconden toch wel weer terug bij je matje bent. Met 5, 4, 3, 2. Eén, want dan kun je meteen door, want we gaan lunchpulses maken. Je gaat in de lunchpositie staan, 1 voet voor, 1 voet achter. Ja? Je zakt diep naar beneden en we blijven in die lunchpositie en je maakt kleine lunchpulses. Ja, die benen gaan branden, je merkt het in je bovenbenen. Dat ga je enorm erg voelen, maar dat is goed. De volgende oefening is op jouw matje en dat is planken. En dan gaan we naartoe in 4, 3, laatste 2 pulses, tot 1. Oké, en dan ga je nu door naar de plankpositie. Je gaat op je onderarmen steunen. Dat kun je op je knieën doen, zoals ik nu laat zien. Ik ga in deze ronde vooral variatie laten zien. Op je knieën, op je voeten. Dit is planken, vanuit die normale positie. Of je pakt een verhogingetje, zoals ik nu laat zien. En dat doe je armen gestrekt op. En dan blijf je toch met je lichaam recht. Dit is iets minder zwaar. Zo kun je zelf de variaties gaan kiezen. Ik zal dadelijk nog even terug gaan. Misschien naar de andere. Hier op je voeten kun je gaan staan. Kijk, dit is meer een voorlichtsteun, maar ook een variatie richting de plank. Goed, dit zit erop. We gaan naar de volgende. Oefening 4 is balansoefening. Je beweegt je knie eerst naar buiten. Naar buiten. Naar voren. En naar buiten. Naar voren. En terug. Mooi. Kom naar voren. Terug. En ik probeer dus weer ervoor te zorgen dat je met je been dat beweegt niet de grond raakt. Dat is balans. Focus 2 meter voor je. Span je buikspieren aan. Zorg dan een klein beetje door je knie zakt. En dan moet je helemaal goed komen. Goed. We gaan door zo meteen naar de volgende. Hip bridges. Oké. Zet je voeten niet te ver weg. Ik zet ze inderdaad nog wel terug. Heupen naar de grond en doen. Wat nou het focuspunt is en waar het vaak fout gaat, is dat je jouw navel te ver naar boven wil duwen hierbij. Zorg dat je wanneer op de grond ligt, dat je onderrug op de grond is. En dat je vanuit je rechte rug dan je heupen naar boven gaat duwen. Volgende ronde gaan we hiermee verder. Laatste oefening, side raises. Oké, je zet 1 voet voor, 1 voet achter. Jouw voorste voet is tegenovergestelde arm die aan het werk is. Dus ik heb rechts ben ik aan het werken, links is voor. Ik breng hem voor langs, tot schouderhoogte, rustig terug. Breng hem naar boven, rustig terug. Ik heb een lichte knik in mijn elleboog. Ja, dus niet een volledig gestrekte arm. En vanuit daar breng ik hem omhoog. Dan gaan we dadelijk door, ronde nummer 2. En dan gaan we weer rennen. Let's go. Kies jouw variatie. Ga je die meters maken naar achter in een grote ronde. Of blijf lekker op de plaats rennen. Kies daarvoor. Maar we gaan het 30 seconden lang doen. Zorg wel dat je na die 30 seconden weer op tijd klaar staat voor die lunges bij het matje. Maar ik ga voor mee aftellen. Want we hebben nog 10 seconden. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en start met die lunges. Kijk, precies op tijd klaar. Je staat bij je matje om die lunges te maken. Nu met je andere been voor. Je ziet, perfect. Hè? Mijn voorste voet is recht vooruit, mijn achterste voet is recht vooruit.
Mijn bovenlichaam is rechtop. Mijn rug, die is recht. En ik maak die kleine pulses vanuit die spier. Of eigenlijk de spieren in de benen die aan het samentrekken zijn. Zorg dat je klaar bent. We gaan die plank doen. Kies jouw variatie. Ik kies ervoor om op mijn benen te gaan doen. Ik zal eigenlijk ook nog een keer door. Dus door mijn knieën de oefening aan het uitvoeren zijn. Benen strekken, rug is recht. Hou hem hierin vast. Dit is niet alleen een oefening voor de buikspieren, maar ook een oefening voor de gehele core. Wat is de core? De core zijn je onderrugspieren en je buikspieren. Die vormen samen de core. Het basispunt van jouw lichaam eigenlijk. En vanuit daar kun je verder gaan trainen. Zorg dat deze oefeningen goed in zijn. Oefening nummer 4. Balans. Pak hem op. Oh, dit ben ik fout aan het doen. Kijk, ik begin naar voren en ik breng hem naar buiten. Zoals ik dadelijk zou gaan doen, dan ga ik mezelf dadelijk corrigeren. Maar begin naar buiten, dan naar voren. Dus naar buiten en dan naar voren. Dus je begint naar buiten en dan pas naar voren. Laatste paar secondes. En dan gaan we door naar de volgende oefening. De hip bridges. Zoals je ziet, ik neem nou een ander gewichtje mee. Kijk, ik had toch gewichten staan. Om het zwaarder te maken, leg je die gewoon op je heupen. En dan strek je hem daarmee uit. Nog steeds met die focus dat je rug recht blijft. En dan begin je al mee, wanneer je op de grond ligt, dat je rug recht op de grond ligt. En je heupen strek. Heupen strek. Juist. Laatste paar. Goed, en dan gaan we door naar die laatste oefening van ronde nummer 2. En dat is die side raise. Doe met mijn linkerhand, rechterbeen voor, schouderhoogte, een lichte knie, een lichte knik in mijn elleboog en boom, omhoog. Terug, omhoog. Controle terug. Dat gewicht wil natuurlijk zo snel mogelijk naar beneden, zo werkt de zwaartekracht nou eenmaal. Zorg dat je daar sterk bent en hem daar tegen kunt houden. Zijkant, rustig terug. Boom, zijkant, rustig. Gaan we weer rennen, ronde 3. Kom maar, let's go. Zo hard mogelijk, zo ver mogelijk op jouw eigen niveau. Want wij trainen altijd op ons eigen niveau. Iedereen kiest zijn eigen oefeningen die bij jouw fysieke niveau op dat moment het beste past. Kies daarvoor, pak je daarvoor dribbelen op de plaats. Pak je daarvoor rennen op de plaats. Of pak je daarvoor lekker zo ver mogelijk. Zodat je in 3, 2, 1 seconde weer terug bent om je lunges te gaan doen. Goed, lunge, pulses, lunge, pulses. Korte lunge pulses en ze beginnen te branden. Dit is ronde nummer 3 natuurlijk. Dit is de tweede keer dat ik hem naar rechts doe. Dadelijk in ronde 4 doe je weer met links voor. En dan heb je beide benen 2 rondes gehad. Lunge puls, korte beweging, korte beweging. Als die verzuring komt, geef niet op. Hou vol en die laatste paar seconden en dan ga je door naar het planken. In 3, 2, 1, oké, en door naar het planken. Kijk, ik zal even nu starten op mijn knie om te laten zien dat die variatie nog steeds mogelijk is. En ik ga dadelijk door naar het strekken op mijn voeten. Lichaam is dan recht, ook op je knieën. En strekken, oké, goed. Neus in mond uit, tot planken is gewoon een zware oefening. Zorg ervoor dat je lekker naar de muziek luistert. Lekker even aan het genieten bent van de omgeving. Die spieren, die moeten toch hard werken. Gaan we door naar je balansoefening. Knieën naar buiten. En wederom pak ik hem gewoon lekker op in die eerste oefening die ik deed in set 1. Ik zal me dadelijk ergens gaan corrigeren, dat weet ik zeker. Maar kies ervoor, luister dus naar de stem, wat ik nu aan het zeggen ben. Begin naar buiten met je knie, draai hem naar voren en dan naar beneden. Draai naar buiten, naar voren en dan weer terug naar binnen. Draai naar buiten, naar voren en dan de volgende oefening, hip bridges. Ik laat een variatie in hoe je het zwaarder kunt maken. Je kunt één been gestrekt houden en dan doe je het gewoon spierkracht met één been op. Pakken, in plaats van met 2. Je kunt hiervoor kiezen. Je kunt ervoor kiezen om een gewichtje erbij te pakken. Maar als je geen gewicht erbij hebt, dan is dit een hele mooie variatie om het zwaarder te maken. Onthoud wel, de techniek moet goed blijven. Dus jouw rug die moet recht blijven. Dan mag het pas zwaarder en kun je het pas zwaarder maken. Laatste oefening, ronde 3. De side raise. Tot zijkant. Tot schouderhoogte. Terug naar voren. Mijn rechterarm is aan het werken.
Mijn linkervoet die staat voor. En je blijft dan die laatste herhalingen maken. En dan gaan we dadelijk voor de laatste keer dat rennen. Dan gaan we dadelijk voor de laatste keer die lunchpulsers doen. De laatste keer de andere oefeningen van onze set. En dan ben je klaar. 6 oefeningen. Kom maar, rennen voor de laatste keer. Op de plaats of actief in de ruimte. Zo ver mogelijk. In 30 seconden. Goed, je bent op de helft. Nog 16, 15, 14, 13. En zorg dat je op tijd terug bent. Zorg dat je gewoon op tijd terug bent. Ik maak hem even af, sprint op de plaats. Zodat ik even die variatie heb laten zien. Nog 4, 3, 2 laatste, 2. En we gaan zo meteen door naar die lunchpulsers. Hou vast en dus op door. Goed, ga staan. De laatste lunchpulsers voor vandaag. Laat maar branden. Laat die benen maar lekker even branden. Gewoon om die spieren een keer op een andere manier te belasten. Dan die normale lunge of dan die normale squat. Gewoon die korte pulses. Veel minder bloeding. Veel minder samentrekken van die spier. Waardoor die in die eindstand super hard moet werken. Hou vast. Let op je rug. En dan gaan we planken voor de laatste keer. 3, 2, 1. Pak hem op. Goed. Lichaam recht. Neus en mond uit. Ellebogen. Ja, die zijn net iets voorbij je schouders, niet te ver, maar lichtjes ervoor. Je steunt op je tenen of op je knieën of je doet een incline. Dus op een verhogingje en dan is je lichaam altijd recht. Strek al je benen. Al je benen, beide benen natuurlijk. Strek die uit. Span je buikspier aan en span die rugspier aan en dan zijn we al bijna weer rond. En we gaan weer staan. Balansoefening. En kijk, dit is een mooi moment. Ik ga me zo meteen realiseren dat ik dan 2 rondes niet goed doe. Of in ieder geval niet zoals de oefening voorgeschreven staat in deze training. Kijk, want ik ga daar denken, hey, ik moet hem eerst naar buiten doen. Dus wat wij doen, naar buiten, naar voren. Terug. Dus, daar kom ik echt pas in mijn laatste paar seconden achter. Ja, kijk, hierop gaan we. Zo moet hij van buiten naar voren. En het is geen cruciaal iets. Het is gewoon een andere oefening. 3, 2, 1. Hip bridges. Omdat ik in de vorige ronde met rechts one leg heb gedaan, doe ik nu ook met links even. Dan heb ik beide benen even belast. Je kunt er natuurlijk ook gewoon nog steeds voor doen met 2 voeten op de grond en dan omhoog. Maar daar kun je lekker voor jouzelf het verschil maken hoe zwaar je wilt trainen. We komen dadelijk alweer bij onze laatste oefening en dan zit de training erop. Natuurlijk hebben we nog een cooling down te goed, maar dan hebben we dadelijk die training van 40 minuten. Het intensieve gedeelte gaat. Breng hem naar boven, rustig terug. Breng hem naar boven, rustig terug. Breng hem naar boven, tot schouderhoogte, niet te hoog. Hè. Als je hem hoog doet tot schouderhoogte, dan ga je nekspieren te veel meewerken. En we willen die schouderspier trainen, niet per se die nekspier momenteel. Kijk, klasse getraind allemaal. De oefeningen zitten erop. We gaan zo meteen naar de cooling down. Pak zo meteen even een slokje drinken. En dan start je met de cooling down. Goed. Even rust. Yes, we gaan beginnen met de cooling down. Als je iets langer rust nodig hebt, kan dat. Maar je mag ook gewoon lekker meteen wel meedoen. Want in de cooling down gaan we afvoeren. De eerste oefening, je gaat zitten. 1 been doe je gestrekt vooruit. Je teen recht omhoog en je andere been leg je met de schoenzool tegen de binnenkant van je bovenbeen aan. Ja. Dan beweeg je naar voren vanuit je rug. Dus kijk je kant vanuit je onderrug naar voren. En dan pak je daar je teen vast. Kom je niet bij je teen, is helemaal niet erg. Dan ga je tot je eindpositie wat voor jou mogelijk is. Je voelt momenteel je kuit en je hamstring. Dus eigenlijk de gehele achterzijde van je rechterbeen op rek komen. Wissel van kant. Dus linkerbeen gaat naar voren. Teen recht vooruit. Jouw rechterbeen gaat met de schoenzool tegen de binnenzijde van het bovenbeen aan. En dan hou je daar lekker de eindpositie in vast. Dat zijn stretchoefeningen tijdens de cooling down. In de eindpositie minimaal 20 tot 30 seconden aanhouden. En dan gaan we zo meteen weer wisselen van kant. Ah, je bent natuurlijk ook lekker klaar met trainen. Dit is het mooiste gedeelte van de training. Hè? Lekker neus in, mond uit. Relax, geniet van het zonnetje, als er een zonnetje is natuurlijk.
geniet er in ieder geval van dat jij deze training weer hebt afgemaakt in jouw vakantie. Hoe super is dat? Dat is al een reden om trots te zijn tijdens je cooling down of daarna. Oké, wissel nog een keer van been. Dus nu gaat de rechterschoen zo weer tegen de linkerzijde van het bovenbeen aan. Je gaat tot die eindpositie en je voelt gewoon lekker de achterzijde van het been helemaal op rek komen. What, sorry, just quickly. What if it's da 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 down down. Volgende stretchoefening. De schoenzolen gaan tegen elkaar aan. De knieën gaan naar buiten en je probeert je voeten zo ver mogelijk naar je toe te trekken. En je knieën naar buiten te duwen met je ellebogen. Dus je houdt je handen om de toppen van je voet. Je ellebogen duwen de knieën naar buiten en dan voel je de liezen op rek komen. Let goed op. Als je dadelijk de oefening even laat stoppen, dus dan ga je je voeten eerst naar binnen doen vanuit je knieën. En dan ga ik ook voor doen, dus kijk goed naar mijn voorbeeld. Kijk dus naar binnen en dan strek je ze pas. Ze vinden het niet fijn om in die eindpositie weer naar voren te gaan. Daar zijn ze eigenlijk niet voor gemaakt. Dus ze gaan naar buiten. Ja, ze komen daar op rek. Dus je doet je ellebogen tegen je bovenbenen aan, zodat je knieën naar buiten gaan. Je trekt je tenen lichtjes naar je toe. Daar hou je vast. En als je eigenlijk stopt, dan breng je eerst je knieën weer terug naar binnen en dan je voeten pas naar voren. Breng ze naar binnen, strek ze even uit en dan gaan we dit dadelijk nog één keer doen. De voetzolen tegen elkaar, de schoenzolen eigenlijk. Hè. Je ellebogen duwen naar buiten. Kijk, en dan is dadelijk de cooling down alweer op de helft. We gaan natuurlijk nog wat meer oefeningetjes doen voor verschillende spiergroepen. Dit was oefening nummer 2. En dan gaan we zo door naar oefening nummer 3. Breng dadelijk rustig je voeten of je knieën naar binnen. Vanuit de zijkant zoals we het al in de tijd doen. En dan komen we lekker staan. Een oefening voor de triceps. Hè. Weten we nog? Die oefening voor de triceps, dat was de laatste oefening op set nummer 1. Die was eerst te delen voor de pauze. Daar deden we ons het gewicht boven ons hoofd, lieten we hem zakken en dan strekten we onze arm naar boven. Daarom doen we deze stretchoefening even. Kijk, dat is de tricep waar we het over hadden. Andere kant. Je elleboog doe je naar achter. Mijn hand, die gaat, kijk, je probeert je rug niet te bol te maken, of niet te hol te maken, maar iets boller. En mijn hand gaat tussen mijn schouderbladen naar onder. Nou, laat ik me even uit deze kant zien natuurlijk. Hè. Wissel van kant. Gaan we weer met rechts. Telkens proberen hem een klein beetje verder naar onder te duwen. Zodat die spier optimaal op rek komt. Met hand. Ligt boven op de bovenrug en die probeer je naar binnen, ja, zo ver mogelijk naar onder te laten gaan. Oefening nummer 4. En dan meteen ook de laatste oefening. Dus je rekt helemaal uit en dan ga je helemaal naar beneden vanuit gestrekte benen. Dus je probeert je benen zo gestrekt mogelijk te houden. Helemaal gestrekt. En of je de grond kan raken. Of dat jij net wat laag komt, is nog helemaal niet belangrijk. Je gaat tot jouw eindpositie waarin jij voelt dat jouw hamstrings, dus de achterzijde van jouw bovenbeen, en de kuiten, de achterzijde van je onderbeen, helemaal op rek komen en niet verder meer naar voren kunnen. Dat is de eindpositie waar je naartoe gaat. En niet naar de tenen. Als je dat niet kunt, is dat gewoon niet het mikpunt waar je naartoe wil. Je wilt naar de eindpositie waarin jouw spieren optimaal gerekt worden. Goed, strek nog een keer uit boven je hoofd, neus in. Mond uit en we gaan nog een keer naar beneden. En dan kom je dadelijk rustig omhoog. En dan zit de training erop. Heb je een warm-up gehad, hele intensieve oefeningen en een cooling down. Super. Ik weet dat jullie lekker mee hebben getraind. Laat me even weten hoe je de training vond. Deze keer neem ik natuurlijk mijn spulletjes gewoon direct mee. Dan hoef ik niet meer terug. En dan zie ik jullie bij training nummer 3. Doei doei!